Beste algemene directeuren, beste directies. Het is inmiddels flink wat jaren geleden dat ik op de schoolbanken zat in de Grauwe Broederstraat in Diksmuiden. Niet wetend uiteraard dat ik pakweg 35 jaar later een hot topic als asbest met jullie zou kunnen bespreken. Hartelijk welkom op deze videoboodschap rond asbest en asbestverwijdering. De voorbije jaren heb ik de eer en het genoegen gehad om in samenwerking met Cohesio flink wat opleidingen te kunnen geven rond asbest, met jullie medewerkers te kunnen praten, te luisteren. Ik heb veel dingen gehoord, ik heb veel dingen gezien en ik wil dit graag even met jullie delen. Asbest verwijderen is een hot topic en ik wil jullie graag vandaag meenemen in deze verkenningstocht en jullie hulp vragen om ons te ondersteunen. Dus ik wil vandaag niet enkel informeren en enthousiasmeren, maar ook jullie hulp en steun vragen om ons samen met de medewerkers, samen met de preventieadviseurs, te zorgen voor een volwaardige, veilige omgeving, asbestvrij, zoveel of dat we kunnen. Er zijn 5 onderwerpen die ik graag zou willen toelichten. Ten eerste, de maatschappelijke context, het nieuwe normaal. Ten tweede, Vlaamse ambities op weg naar een asbestveilig Vlaanderen. Ten derde, huismoeders en huisvaders. Ten vierde, persoonlijke beschermingsmiddelen. En ten vijfde, een communicatieplan opstellen. Ik hoef jullie niet te vertellen dat onze maatschappij, en zo noem ik het althans, een permanente transitiefase zit. Alles verandert sneller en alles verandert in alle richtingen. Veiligheid en gezondheid, zowel fysisch als mentaal, hebben deze dagen een belangrijke plaats ingenomen in onze maatschappij. Initiatieven allerhande hebben de bewustwording opgevoerd, opgetrokken, om op een veilige manier in onze maatschappij te gaan begeven. Denk maar aan fietshelmen voor iedereen, AED-toestellen in het straatbeeld, veel aandacht en begeleiding bij mensen die met een burn-out te kampen hebben, COVID-19, Bob-campagnes. Al die zaken tonen heel duidelijk aan dat onze maatschappij in een verandering zit en veel meer aandacht geeft voor veiligheid in het algemeen. Veiligheid en asbest. Samen met de betonstop die Vlaanderen heeft uitgeroepen, die vanaf 2025 in voege zal treden, zal ervoor zorgen dat heel veel gebouwen, zowel overheid, particulier als industrieel, zullen gerenoveerd gaan worden. Wat ervoor zal zorgen dat de vrijgave en de risico's van asbest enorm gaan toenemen. In de sector wordt daarop volop geanticipeerd en allerhande sensibiliseringscampagnes rond omgaan met asbest duwen onze maatschappij naar een verantwoord gedrag in het omgaan met asbest. Vandaag hebben alle betrokken partijen geen enkel risico meer te nemen in het blootstellen van werknemers aan vezels, asbestvezels in de lucht. En wij als onderwijsinstelling hebben hier eigenlijk een heel belangrijke taak te vervullen. We zitten in scholen met jongeren en kinderen. Er wordt naar ons gekeken met een vergrootglas. Alles wat we doen wordt uitvergroot en kan heel snel op het internet geraken. Samenvattend het nieuwe normaal. Een veel mondiger maatschappij. Strengere regels en meer toezicht op de toepassing van deze regels. Veiligheid en gezondheid staan stevast bovenop. Door iedereen. Door uzelf, door uw medewerkers, door kinderen, door bezorgde ouders. Aan ons om ervoor te zorgen dat we binnen deze evoluerende maatschappelijke context de juiste dingen doen en dat wij als directies ervoor zorgen en mee ondersteuning bieden aan de toepassing van deze regels. Elke asbestcalamiteit kan binnen de seconde op het internet terechtkomen. En dat gaat sneller dan dat je denkt, sneller dan dat Donald Trump fake news kan roepen. Sinds 1995 is een asbestinventaris voor bedrijven en instellingen waar mensen worden tewerkgesteld van toepassing. Het is een verplichting. Vanaf 2022 wordt deze verplichting ook geldig voor de particuliere markt. Tot op vandaag is er geen actieve asbestverwijderingsverplichting. Dit betekent dat asbestgoudende materialen in gebouwen mogen blijven waar ze zitten. Op voorwaarde dat ze geen risico vormen voor de volksgezondheid. Is er wel risico, dan heb je vandaag als organisatie de keuze. Ik zal het tijdelijk inkapselen of ik zal het gaan verwijderen. De Vlaamse overheid heeft de ambitie uitgesproken om te schakelen naar een asbestveilig Vlaanderen. Om dat te bereiken komt er een actieve verwijderingsplicht.
Dus de keuze om asbestgronden materialen te laten zitten dan wel te verwijderen, wordt eigenlijk helemaal in vraag gesteld. We zullen verplicht worden om te gaan verwijderen. De actieve asbestverwijderingsplicht die komt eraan. Tegen eind 2034 wil Vlaanderen een asbestveilig Vlaanderen worden. Betekent dat we dus actief aan de slag zullen moeten gaan om stapje per stapje tegen die datum alle asbestgronden materialen die binnen die verwijderingsplicht vallen te gaan oppakken. En daar zullen we hard moeten aan werken, want er is heel veel te doen op dat vlak. Concreet, wat betekent dit nu, deze nieuwe asbestverwijderingsplicht? Twee zaken zijn belangrijk om te onthouden. We zijn verplicht om alle dak- en gevelbekledingen weg te nemen. Dakgoten weg te nemen. Rookgaskanalen, regenwaterpijpen en een asbestcementtoepassing die zich aan de buitenkant van een gebouw bevinden. Ten tweede, alle bereikbare, makkelijk bereikbare en eenvoudig wegneembare toepassingen van asbest in een niet gebonden toestand, met uitzondering van pleisterwerk dat een lager risico vormt voor de volksgezondheid. Uiterste datum 2034. Samen met de externe preventiedienst Cohesio en een nauwe coöperatie met de preventieteams binnen het GO hebben de voorbije jaren heel intensief kunnen samenwerken in het kader van omgaan met asbest binnen de scholengroepen. De medewerkers zijn zich vandaag zeer goed bewust dat met asbest toch wel de nodige voorzorgen moeten worden genomen. Er zijn drie soorten omstandigheden waarbij de risico's op vezelinname door het in te ademen toch wel reëel zijn. In de eerste plaats gaat het over alle geplande activiteiten waarbij asbest zal worden verwijderd. Denk bijvoorbeeld aan het wegnemen van golfplaten op een fietsinstalling. Een tweede categorie betreft geplande activiteiten in het kader van onderhoud. Bijvoorbeeld onderhoud aan chauffageketels, onderhoud aan andere verwarmingsinstallaties waarbij we in contact komen met asbestgronde materialen. En een derde categorie, niet onbelangrijk binnen scholen en onderwijsinstellingen, is hoe gaan we om met calamiteiten, want bij calamiteiten waarbij asbestgronde materialen op de een of andere manier kapot zijn gegaan, ook daar komen asbestvezels vrij en hoe gaan we daar dan heel specifiek mee aan de slag om een veilige schoolomgeving te kunnen blijven garanderen. Binnen de onderwijsinstellingen waarvoor verantwoordelijk zijn, stel ik me eigenlijk toch wel de volgende prangende vraag. Ten eerste, hebben we als directie voldoende aandacht voor asbest binnen onze gebouwen? Ten tweede, kennen we de regels en helpen we de regels ook toepassen, zodanig dat we in een veilige omgeving aan onderwijs kunnen gaan doen? Wat als onderaannemers bij ons op een school asbestverwijderingsactiviteiten komen uitvoeren? Zijn we daarvan op de hoogte? Hebben we daar voldoende controle op? En zijn we in staat om als directie, om als ploeg, samen met de presentieadviseurs, ervoor te zorgen dat die mensen de juiste dingen doen en geen gevaren creëren voor onze omgeving? Zoals aan het begin van deze boodschap aangegeven, is dit vooral een vraag om hulp. Help uw medewerkers zichzelf te beschermen. Help ze om anderen te beschermen tegen de schadelijke inademing van asbestvezels. En we vragen jullie, zoals een goede huismoeder en een goede huisvader, om toezicht te houden op alle activiteiten die binnen de schoolterreinen plaatsvinden in het kader van asbest. Het zij onderhoud, het zij verwijdering, het zij bij calamiteiten. Het is belangrijk dat we op een uniforme manier deze boodschap blijven herhalen binnen de onderwijsinstellingen, zodat iedereen zich permanent bewust blijft houden over de gevaren van asbest. Help ze, ondersteun ze op een proactieve manier, zodat we voor alle kinderen, voor alle scholieren, voor alle baby's, voor iedereen binnen de schoolterreinen op een veilige manier kan gewerkt, gespeeld en geleerd worden. Tijdens onze opleidingen besteden we uiteraard ook een flinke deel van de tijd aan de persoonlijke beschermingsmiddelen. Persoonlijke beschermingsmiddelen, ook wel PBM genoemd. Deze persoonlijke beschermingsmiddelen zijn van cruciaal belang, want het is zowat de laatste verdedigingsgordel die mensen rond zich kunnen bouwen. Als de rest van de preventiemaatregelen heeft gefaald, is dit eigenlijk het laatste waar mensen zich kunnen mee beschermen. Zeker in het kader van asbest en het inademen van asbestvezels is dit een cruciaal, ook wettelijk verplichte stap.
De voorbije jaren hebben we met veel mensen kunnen praten en toch te vaak gehoord dat deze PBM's niet of nauwelijks aanwezig zijn. Een PBM die nodig is, die wettelijk verplicht is en die niet aanwezig is, leidt eigenlijk alleen maar tot rare situaties. Mensen gaan er toch mee aan de slag en stellen zich bloot aan de gevaren van asbest. Hierbij nogmaals aan alle directeuren de uitdrukkelijke vraag: zorg alsjeblieft dat deze PBM's in voldoende aantallen aanwezig zijn daar waar ze nodig zijn. Niet centraal, maar daar waar het nodig is, waar de medewerkers die zich blootstellen aan de gevaren direct toegang hebben tot deze PBM's. Het is van het allergrootste belang dat we op deze manier ook respect tonen voor onze medewerkers, want ze zullen aan de slag gaan zonder een PBM met alle gevolgen van dien. Denk eraan, een smartphone is overal aanwezig, een fotootje is snel genomen, een klacht vanuit de medewerker snel neergelegd, de wereld gaat viraal. Als laatste punt van deze korte videoboodschap wil ik het heel graag hebben over calamiteiten. Binnen het GO bestaan noodplannen om te gaan met situaties, groot en klein, waarmee geconfronteerd kunnen worden. Denk aan een grote brand, denk aan een grote boom die omvalt op een dak. Vandaag wil ik het echter hebben over kleine calamiteiten waar we binnen de scholen, binnen de instellingen, ook wel mee geconfronteerd worden. Ik geef enkele voorbeelden. Op een bepaalde dag komt een plafond met asbestgoud materiaal los en het valt neer op de speelplaats. Hoe gaan we daarmee om? Voetballende kinderen. De bal vliegt plots in een glazaalplaat, die breekt kapot en er liggen stukken asbestgoud materiaal in deze omgeving. Het is belangrijk als directie om een plan te hebben om met deze kleine calamiteiten om te gaan. Wie moet worden verwittigd? Hoe gaan we de zone afbakenen? Hoe gaan we kinderen, scholieren, jongeren uit deze omgeving wegtrekken, dat ze niet worden blootgesteld aan de asbestvezels die op dat moment daar lokaal ter plaatse in de lucht zullen hangen? Mijn oproep om samen met de preventieadviseurs voor elk van deze kleine calamiteiten een soort plan te gaan opstellen. Hoe gaan we hiermee om? Hoe gaan we communiceren? Hoe gaan we dat intern oppakken? Maar ook, hoe zullen we dit extern communiceren? Kinderen zien. Kinderen vertellen thuis aan mama en papa wat er op een school is gebeurd. Ouders zijn bezorgd en de bal gaat aan het rollen. Wacht niet tot je in een defensieve positie wordt gesteld. Neem het proactief op en bereid u voor op dat soort calamiteiten. Samenvattend, laat ons samen werken om op een proactieve manier een asbestveilige onderwijsinstelling te creëren. Asbestveilig voor alle scholieren en kinderen, voor het volledige, voltallige lerarenkorps. Voor jullie als algemeen directeuren, algemene directie. Maar in het bijzonder voor onze onderhoudsmensen die zich dagelijks inzetten om ons te helpen bij onze kerntaak. Op een veilige manier goed onderwijs brengen. Respect voor elkaar, samen sterk. Dank alvast voor uw aandacht tijdens deze videoboodschap. Dank voor de medewerking die we van jullie mogen ontvangen. Stay safe.